Wanneer je, net als ik, enigszins verslaafd bent aan Mario Kart, dan weet je dus dat je af en toe die autootjes echt zo met die kont die bocht in moet gooien. Omdat je anders niet hard genoeg gaat en dus ook nooit een rit wint. Wij noemen dat thuis gewoon slippen, maar daar is een officiële term voor. Driften. En dat is precies wat ze hier laten zien vandaag. Op het voormalige terrein van de Olau in Vlissingen. Zo'n 70 deelnemers uit Duitsland, Nederland, België en Luxemburg zijn hier aanwezig om dat allemaal te laten zien. En niet op die, maar gewoon levensecht. Dit is de kleine baan, die is speciaal aangelegd voor de mensen die nog wat meters moeten maken met het driften. Die het nog verder moeten leren, waarvan akte. En als je maar goed genoeg je best doet, dan kun je later vanzelf met de grote jongens mee gaan doen, met de pro's. En die rijden daar. Hoe is dit evenement destijds ontstaan? Nou, wij kregen de beschikking over deze baan. En toen hebben wij die handschoen opgepakt 4 jaar geleden. Het was meteen eigenlijk een groot succes. En van toen af aan hebben we ieder jaar 5, 6, 7 rijders meer. Dus we zitten al door de 80 nu, richting de 90. En dat is heel veel voor driftend Nederland. Het is misschien niet de snelste manier om een bocht, maar echt wel de leukste. Jij bent een van de juryleden. Waar let je nou op als je boven in dat torentje staat? Waar moeten die auto's aan voldoen? We doen aan ideale lijn, entry speed, hoe dicht je bij de clipping point zit en hoeveel de hoek de auto maakt over het circuit heen. Leg eens even uit voor wie het niet weet, wat is een clipping point? Dat is een punt waar je met of de voorkant of met de achterkant van de auto langs moet glijden. En dan zo dicht mogelijk, hè? Precies. Het is niet zomaar even een auto van de sloop halen, er een paar andere banden onder zetten en je bent klaar, hè? Nee, hier zit wel heel wat avondjes werk in. En ja, met veel plezier, maar ook met veel vloekwoorden hebben we deze auto omgebouwd. En daar ga jij straks mee over de baan? Ik ga het weer proberen, ja. En hard? Gaan we ook proberen, ja. Is er iemand speciaal waar u naar komt kijken? Dat zou zomaar kunnen, hè? Ja, dat zou zomaar kunnen, ja. Dat zou zomaar kunnen. Nee hoor, ik kom nergens speciaal naar kijken. Gewoon voor het evenement? Voor het geluid en de lucht. De lucht van smeerolie en het geluid en de lucht van rubber. Lekker, hè? Dat is heerlijk, dat is genoeg. Nou, we waren thuis en we hoorden dat lawaai. Dus mijn kleinzoon had zoiets, maar gaan we eens even kijken. Dus ja, dan doe je dat maar even, hè? Je kunt het ook echt niet missen, hè? Nee, dat is ook zo. En het is leuk om een keer te kijken. En allemaal even een snuifje en dan is die lucht zo weg. Ah, daarom. Dat hoort erbij, hè? Ik hoorde wat auto's en ik ben zomaar even... Ja, je kunt ze niet missen, hè? Waaien, zeg maar. Nee, je kan ze niet missen, nee. Het geluid van auto's, de lucht van rubber. Ja, juist. Absoluut. Geniet er nog even van. Dankjewel. Fijne dag. Ik rijd bijna alleen in het buitenland en is er veel professionalisme, maar dan is er minder tijd voor gezelligheid. Vaak ook minder rijtijd, meer regeltjes. En hier is het vooral samen lekker rijden, plezier en ja, gewoon goed. Is het een lastig parcours?
Vooral de hobbels. Mijn auto heeft een echt circuitafstelling en ja, dat is hier en daar is het hier erg hobbelig voor mij. Ik denk dat het eigenlijk dezelfde formule blijft. We willen het niet mooier en we willen het niet groter. Dus wat we net al zeiden, dan wordt het gewoon weer gezellig. Lekker nuchter Zeeuws, hè? Gewoon lekker simpel en het blijkt een succesformule te zijn dus.